Bennenmishandeling. Als je zorgt naar de cijfers, dan kun je dat vertalen naar dat er in elke klasse wel één ben zit die het mishandelen of verwaarloosd wordt. Waar zucht dat en wat kan die dan? Waar zorgt het voor een veilig leven? In deze serie van Binnenuit zorg ik bij het Regiecentrum Bescherming en Veiligheid. Hier werk je 250 mensen om de veiligheid van 10.000 gezinnen. Jeugdbescherming en reclassering en veilig thuis. En dat is ingewikkeld werk. Meestentijds onder dwang. Terugpakken bij dilemma's. Voor elk ben, elke volwassene in een onveilige situatie. Hoe werkt dat? Ik ben bij de Bennenopvang Kinderwoud in Hudde-Griep. En hier heb ik afgepraat met Jenneke om te praten wat zij dwang kunnen om bennenmishandeling te signaleren. Hey, goedemorgen. Hey. Hallo. Hoi, welkom. Nou, wat ziet het er hier mooi uit. Netjes, rustig valt me echt op. Dankjewel, ja. Nou, je ziet het goed. We hebben deze locatie net helemaal aangepast. En we hebben hele rustige kleuren gebruikt en hele rustige materialen. Oké, dus de onklaring, dat is er wel zo opricht dat dat effect heeft op het gedrag van bijen en op hun wolwezen. Dat heb je helemaal goed gezegd, ja. Leuk, maar die planten, ik? Wat maakt het hier werk leuk? Oh, de kinderen natuurlijk. Die staan bovenaan. Ja, je hebt steeds met andere kinderen te maken. En die hebben allemaal wat anders nodig. En als pedagogisch medewerker ben je natuurlijk op zoek van hoe kan ik dit kind verder brengen in zijn ontwikkeling. En dat maakt het werk gewoon fantastisch. Dat is natuurlijk het mooiste, hè? Als ze vooruit helpen kist in die ontwikkeling. En dat gebeurt ik het vaakst. Maar we hebben nou ook ook bennenmishandeling. Wat is je sto ervan in je werk? Ja, nou de eerste signalen die we vaak zien zijn dat kinderen wat terugvallen in hun ontwikkeling. En dan kun je aan verschillende dingen denken. Bijvoorbeeld terugvallen in zindelijkheid. Dus ze waren eerst zindelijk en nu niet meer. Maar ze kunnen ook ander sociaal gedrag gaan vertonen. Bijvoorbeeld dat ze wat agressiever worden naar de kinderen in de groep. Of zich wat meer terugtrekken bijvoorbeeld. Maar is dat altijd een signaal van mishandeling of gewoon een signaal van dat het ergens net goed gaat? Dat laatste, ja. En dat lijkt mij het ingewikkelde. Hè? Van wat doe je dan? Ja, nou die signalen die bespreek je natuurlijk met elkaar. Want meestal staan we met 2 of met 3 mensen op de groep. Fijn dat je even mee wil kijken, want ik heb een jongetje in mijn groep en die heb ik met mijn team ook besproken. Ik heb het stappenplan van de meldcode er ook bij. En met mijn team heb ik al een aantal gesprekken gehad over dit jongetje. Jij bent ook wel eens bij ons gesprek geweest over hem. Ik ben eigenlijk heel benieuwd hoe het contact met ouders nu gaat. Hè? We zien ze natuurlijk minder. Ja, je ziet ze alleen kort even aan de deur. Nou, ze vonden het eigenlijk ook niet echt helemaal nodig, dus we raken ze een beetje kwijt. Wat er ook gebeurt is dat hij eigenlijk heel fijn kon samenspelen met andere kinderen. Maar dat hij nu, omdat hij vaak wat in een ruzie uitkomt, dat hij zich wat terug begint te trekken. Nou ja, toen had hij die tekening gemaakt. Ja. En op zich, prima tekening. Maar hij was erbij aan het praten. En hij zei van mama, auw. Hij was ook flink aan het krassen erbij. Ja, en die oudere broer inderdaad. Hè, dat juf ook eigenlijk nu zegt van er beginnen toch ook dingen bij ons op te vallen. We hebben eigenlijk met elkaar als team gesproken. Wij hebben samen gesproken. Jullie hebben al oudergesprekken gehad. De eerstvolgende stap, denk ik, is dat we advies gaan vragen aan Veilig Thuis. Van hoe kunnen we ouders bij ons houden? Hoe kunnen we dit samen met ouders? Hoe houden we ouders in zicht? Ja, goedemorgen. Je spreekt met Jenneke Koopman van Kinderwoud. Hallo. Hallo. Hi. Ik bel jou even omdat ik eigenlijk advies nodig heb over een van mijn kinderen op de groep. Het telefoontje dat Jenneke nou docht, dat komt dan hier binnen bij Veilig Thuis. En ik kan even maar luisteren. Ja, snap ik. Jullie zijn er in gesprek geweest met deze ouders. En herkennen zij het gedrag wat jullie omschrijven? Nou ja, in dat gesprek was vader erbij en daar werd gewoon echt heel lacherig op gereageerd. Van, dat is een computerspelletje en dat zal hij het wel vandaan hebben. Dat heb je met ouderen. De
De overheid heeft ons opdracht gegeven om signalen van kindermishandeling te bespreken, advies over te geven en van huiselijk geweld en ouderenmishandeling en onderzoek naar te doen. Kunnen we dat herstellen? Want uiteindelijk is het in zijn belang dat hij een vader en een moeder heeft waar hij goed mee. Elke nien die hem zwaar gemaakt, Kim bel je maar veilig thuis. En dat ik nou belly zo, omdat ik me zwaar gemaakt zie door een bandje in de buurt, wordt dan gelijk mijn naam opschreeuwen. En dat ik, vanuit je belly, dat is al heel moeilijk om die stap te nemen. Ja, dat snap ik. Wij willen heel graag weten wie we natuurlijk aan de andere kant van de lijn hebben. Dus daarom wil ik graag weten, je naam weten. Maar het is niet zo dat je meteen in allerlei systemen of zo terechtkomt als je met ons belt. Als het kind volwassen is en die kijkt terug op zijn of haar jeugd, welke rol zou u kunnen, willen spelen in zijn of haar leven? Mooie vraag. En daar komen soms al wat dingen uit van, goh, misschien kan ik wel ze wat vaker oppassen of mee uitlogeren of de moeder ontlasten of mijn zorgen wel bespreken en wel het op tafel leggen. Oké, dus stel je voor ik zoek belly, dan zoest mij ik nog het advies aan kinderen van, goh, wat kiest u zelf dan om dat vaak in de buurt, ik neem maar even een voorbeeld, te helpen? Ja. Ja, vanuit de wens, gewoon zo van wat je mensen mee zou willen geven, wat je anders zou willen, gewoon kun je soms ook contact maken. Want soms horen we dat er verwachtingen zijn dat ze zeggen van ja, maar ik wou niet bellen, want ik wil ook weer niet dat de kinderen uit huis worden gehaald. Dat moet ook weer niet. Of mensen die bellen zeggen van ja, dat moet juist wel. Dus die verwachtingen zitten er. En wij geven aan van goh, het is niet ons doel om kinderen uit huis te halen. We hebben heel erg de focus dat alle kinderen veilig moeten opgroeien. We hebben ook het streven dat kinderen bij ouders horen. En wel in veiligheid. Dus onze focus is die veiligheid van de kinderen. Met eventueel hulpverlening die ingezet moet worden. Maar eigenlijk zit je dan continu alle dilemma's. Of voor mij is het dilemma dat je al die belangen hebt van de ouder, van het band, van degene die het meldt. Wanneer moet je ingrijpen achter die vaart door? Ja. En de focus is met kindermishandeling, huiselijk geweld, oudermishandeling. Er gebeurt zoveel achter die dichte deur. En wij willen heel graag dat die deur een beetje open gaat. En als we allemaal niks doen, zien we helaas dat het doorgaat en vaak erger wordt. Dus als jij kan helpen door jouw zorg met ons te bespreken, dan kunnen we mogelijk al eerder naar het gezin toe en dat al eerder stoppen. En als het crisis is, dan handelen we daar ook naar. En wat houdt dat dan in? Handelen we daarna? Dat we meteen er naartoe gaan. Met politie, zonder politie. Maar net wat nodig is, daar maken we een plan voor. En dat voeren we dan uit. Dus het klopt wat je zegt, het is heel verschillend wat we... Maar ik heel verantwoordelijk werk, of net? Ja, en daarom is het wel heel goed dat wij die beslissingen niet alleen maken. Maar dat we dat delen met collega's, met gedragswetenschapper, met een vertrouwensarts. Dat je zulke besluiten die heel ingrijpend zijn. Van wanneer gaan we er naartoe, gaan we er überhaupt naartoe. Dat we die besluiten delen. Dat is wel heel essentieel. Ik weet niet of corona een rol speelt. Gewoon, het kan ook zijn dat daardoor de spanning in het gezin oploopt. Of dat er dingen gebeuren die anders niet zouden gebeuren. Maar jullie hebben mooie stappen gezet, dat is fijn. Alleen het moet nu weer een vervolg krijgen. Hè? Want je hebt gewoon echt wel feitelijke zorgen om dit jongetje. Helpt dit, zo'n gesprek, zo'n adviesgesprek? Ja, zeker. Ja, ik heb weer wat moed gekregen om het gesprek aan te gaan met deze ouder. Is dat dat jij even sparren kennen en even... Ja, natuurlijk ook het advies van waar moet je een beetje... welke kant kies je een beetje? Welke richting gaat het gesprek op? Hoe vind je de richting in het gesprek? Maar ook zeker dat je even moed moet verzamelen. Ja. Nou, wens ik je daar een heel soort moed aan bij het gesprek. Dank je wel. Jenneke had in die halve uur dat ze in het werk zit 1 keer een melding dienen bij Veilig Thuis en 2 keer om advies vragen. Dit verhaal over het jonkje is een net bestaande situatie, maar jouwt wel een goed beeld van hoe het gaan kan. Zowel een professional als een particulier kan bellen maar Veilig Thuis voor advies of melding. Zij heeft ook hulp nodig, maar dat wil ze ook niet. Nee, want zij wordt ook ouder.
Zij wordt ook ouder. Ja,